dames en heren. Welkom bij dit actualiteitencollege namens Soeterbeek-programma en Fox. We gaan het hebben over een gebeurtenis die inmiddels 2 weken oud is, maar die zich ongetwijfeld nog vaker zal herhalen. Op 7 maart van deze maand werd er een wolf gesignaleerd in Drenthe. En het hing al langer in de lucht. De wolf komt terug in Nederland. Er werd over gediscussieerd en over gepraat. En de 7 maart, dat was een echte wolf. U heeft net de beelden gezien. Werd gesignaleerd, werd bevestigd, dat was een echte wolf. En het ziet er dus naar uit dat de wolf echt terug is in Nederland. Na pakweg 1,5 eeuw. En daar is al veel discussie over geweest. Die wolf is hier maar een paar dagen geweest, maar commotie was er genoeg. Van, wat moeten we nou met, als er meer wolven gaan komen, hoe moeten we daarmee omgaan? Wat zegt de wolf over onze natuur? En wat is het gevaar van wolven? En wat moet er gebeuren als de auto's tegen haar rijden? Wie is dan verantwoordelijk? En wie moet het dan nog betalen? En als de schapen vermoord worden door de wolf, wat moet er dan gebeuren? Ja, heel veel commotie. Maar ik denk dat er ook belangrijke vragen aan de orde zijn. En die hebben niet zoveel betrekking op de wolf, maar meer over onze houding tegenover de echte wilde natuur. Ik ga er dadelijk over praten met 2 gasten. Eerst is Martin Drenthe, hij zit hier vooraan. Filosoof met een bijzondere belangstelling voor milieufilosofie. Hij werkt hier op de faculteit Natuurwetenschap, Wiskunde en Informatica. Hij heeft onlangs een bijdrage geschreven in een boekje, De Wolf Terug, Eng of Enerverend. Hier is het. En hij grapt zelf dat dit waarschijnlijk het beste timede boekje is wat ooit door een Nederlandse uitgeverij is uitgegeven. Want dat was een paar dagen voordat die wolf gesignaleerd werd, lag het in de boekhandel. De tweede gast is Joop Schaminee, die is hoogleraar botanie hier aan onze universiteit, maar ook in Wageningen. En hij heeft een bijzondere belangstelling voor alle aspecten van natuurbeheer en voor biodiversiteit. En biodiversiteit, daar hoort de wolf natuurlijk ook bij. Ik ga dadelijk met ze praten, maar voordat het zover is, eerst het woord aan onze vaste columnist Leo Wekker. En ik dacht, Leo Wekker, die weet vast raad met de wolf. Dames en heren, het was altijd weer een hele ervaring om als kind geconfronteerd te worden met het huisje van oma. De oma van Roodkapje wel te verstaan. Roodkapje was nog zichtbaar, maar de grootmoeder zat al in de buik van het beest. Zoals door een raampje viel waar te nemen. Het moment suprême van het verslinden, dat je als kind ook wel graag gezien had, werd je in Burgers Dierenpark, dat toen nog lang geen Burgers Zoo heette, onthouden. Maar voor de kinderlijke fantasie was voldoende voorwerk gedaan. Waar ook nog bij kwam, het was ik meen voor de oorlog, dat een echte wolf, dan wel een op een wolf lijkende hond, achter het hekwerk zichtbaar was. Wie moet er bij het woord wolf niet aan Roodkapje denken? De wolf, een van de meest sociale schepselen, heeft het met de mensheid niet erg getroffen. Het grimmige sprookje van Roodkapje is slechts een van de vele mythen en lasterpraatjes die het dier ten deel vielen. Terwijl wij toch Rome aan een zogende wolvin te danken hebben, moest er meteen ook de moord van Romulus op zijn tweelingbroeder Remus aan worden toegevoegd. Homo homini lupus geldt nog steeds als een waarheid die door denkers en schrijvers vanaf de oudheid is verkondigd. De mens lijkt vergeten hoe, bij ontstentenis van ouders en opvoeders, de wolvin erin slaagde één mensenjong, als waren het eigen nageslacht, groot te brengen. De wolf is slachtoffer van een negatief, autistisch vijandbeeld. Een uitzondering moeten we maken voor de oorspronkelijke bewoners van Amerika, die het over broederwolf hadden. Maar bij ons overheerst het beeld van de boze wolf. En niet alleen met betrekking tot de geitjes en de biggetjes. En of het allemaal nog niet erg genoeg is, is de weerwolf uitgevonden. De mens die zich bij volle maan tot wolf transformeert en zich met het verscheuren van dieren en mensen onledig houdt. Soms worden mensen naar de wolf genoemd. Men denke aan de naam Adolf,
die een samentrekking is van adel, edel en wolf. Adolf betekent dus edele wolf. Na de Tweede Wereldoorlog is die naam wat in onbruik geraakt, maar daar kan dat arme beest ook niets aan doen. Ook niet aan het feit dat de succesvolle episode van het Duitse onderzeebootwapen te danken was aan de wolfsroedeltactiek, waarbij individuele onderzeeërs naar prooi zochten en na het vinden ervan het hele roedel informeerden wanneer deze gemeenschappelijk in de aanval gingen. En nu heeft de wolf de Nederlandse grens overschreden. Het bleek een zeer publieksvriendelijk beest. Of de eigenaar het hek heeft open laten staan, dat weten we nog niet. Maar de wolf komt er wel aan. Eerst een lone wolf, waarvoor de Nationaal Coördinator Terrorismebestrijding ons dagelijks waarschuwt. Maar straks, naar Duits gebruik, hele horden die zonder het te vragen ons vaderland binnenvallen. Het zou niet de eerste keer zijn. Het zal ons overigens niet meteen opvallen. Er zijn immers al hele troepen wolven onder ons. Te weten geldwolven, zoals in schaapskleren gestoken en rijk van bonussen voorziene bestuurders van zorginstellingen, bankiers als mede politieke wolven die meehuilen in het bos van de coalitie. En wat de echte, natuurlijke, natuurnoodzakelijke, onvermijdelijke wolf betreft, één wolf maakt nog geen zomer. Alhoewel, als er één schaap over de dam is, volgen de wolven vanzelf. Het eerste wat ik jullie wilde vragen is, 7 maart was dat bericht, de wolf terug in Nederland. Wat was jullie eerste reactie? Want jullie houden het allebei een beetje bij. Martin. Nou, eigenlijk wist ik het al. Ik wist dat het elk moment stond te gebeuren, want er waren 2 dagen daarvoor al berichten van diezelfde wolf in Duitsland. En boswachters die zeiden, hij komt nou echt jullie kant op. En inderdaad, toen kwam hij in één keer. Maar op het moment zelf is het dan toch spannend en erg interessant. Ik ben er als filosoof niet zo anders in dan veel wolvendeskundigen vanuit de biologie. Ik ben vooral geïnteresseerd, wat brengt het beest teweeg? En dat was binnen een half uur op Twitter brak de pleuris uit, zeg maar. In die zin. Maar was het voor jou een blijde boodschap of een bezorgd bericht? Ik vind het wel een spannende ontwikkeling. Dus in die zin word ik er wel opgewonden van. Maar een blijde boodschap vind ik te ver gaan. Ik vind het vooral fascinerend. Ja. Joop. Mijn reactie kwam ongeveer een kleine week later. Want ik was, op het moment dat die wolf van Nederland binnenkwam wandelen, was ik zelf in Zuid-Afrika. En ik ben pas een week later weer in Nederland gekomen. Dus toen hoorde ik de berichten en ik vind het een hele interessante en ook spannende ontwikkeling. Maar ook een groot aantal, volgens mij, verkeerde conclusies en gedachten aan gekoppeld worden. En daar zullen we het nog wel over hebben, denk ik. Maar op zijn minst boeiend. Ja. En vind jij het een positieve ontwikkeling? Of maak je dat verder niks, is het voor jou een neutrale gebeurtenis? Nou ja, neutrale gebeurtenis. Ik vind het vooral bijzonder boeiend. Het is een wild dier wat in ons land binnenkomt. En het zal dus toch zaak worden om daar een houding ten opzichte van te gaan aannemen. Mm. En een paar dingen die wat dat betreft in ieder geval rechtgezet zouden moeten worden. Dat zijn wat mij betreft vooral 2. De eerste is dat die wolf wordt door velen gezien als het symbool van wildernis. Dit zou nu ook een aanwijzing zijn dat die wildernisnatuur toch dichter bij ons is dan we misschien zelfs dachten. Ja, dat is in ieder geval een misvatting. Die wolf die hier in Nederland komt binnenwandelen heeft niets te maken met wildernisnatuur. De wolf als wolf heeft 2 soorten voorkomens. Eentje inderdaad in de wildernisgebieden en een andere in de oude cultuurlandschappen. Ja. En dat is wat we hier waar we mee te maken hebben. Dat het dier ook in onze oude cultuurlandschappen binnenkomt zetten via Duitsland. Het feit dat het dier aan het uitbreiden is, daar is ook natuurlijk van alles over te zeggen. Minder jacht, heel duidelijk. Leeglopen van plattelandsgebieden.
Het verlaten van landbouwgebieden, dat zijn bewegingen waardoor die wolf ook in het Europese laagland wat meer ruimte krijgt. Maar het is geen symbool van wildernis en zeker niet in onze contraille. En een tweede gedachte die ik daaraan wil toevoegen, en graag ook reacties van het publiek. Maar de tweede gedachte is dat er wordt wel gezegd van dat dier is niet echt gevaarlijk. Ik ben er maar niet opgewonden ervan in die zin dat het echt bedreigend is. Nou, wolven zijn wilde dieren en die zijn wel degelijk heel gevaarlijk. En ik zeg niet dat die ene wolf die nu in Nederland binnen is komt wandelen zo gevaarlijk is. Maar wolven zijn hele gevaarlijke dieren. Ik heb een stuk bij me, dat is een hoofdstuk uit een proefschrift van Piet van der Munkhoff, die daar ergens volgend jaar waarschijnlijk op zal gaan promoveren. Het gaat over de pil. En hij heeft een heel hoofdstuk van meer dan 30 pagina's gewijd aan wolven in de pil. En heeft de hele zaak geanalyseerd wat daar tot eind 19e eeuw heeft plaatsgevonden. En er zit onder andere een statistiek in uit het jaartal 1810-1811. Toen in een deel van dat gebied, het Westerkwartier, Gelders Westerkwartier heet dat, een stuk van Midden-Noord-Limburg, in die 2 jaar tijd zijn 17 mensen aangevallen door wolven, waarvan 12 mensen slachtoffer, dus dood, op 1 na allemaal kinderen. En dat zijn dus, en het is echt heel bloederig om te lezen, want dan lees je dus teruggevonden 2 armpjes en een beentje, alleen de ingewanden, een zakdoek. Maar dat is dus wel hele harde realiteit. Het verhaal eromheen, wat er allemaal speelde, daar is natuurlijk meer over te zeggen, maar vergeet alsjeblieft niet dat het een wild dier is. Ik zag bij één opmerking nog, in het natuurbericht stond een zinnetje, las ik van, mocht je hem tegenkomen, blijf vooral staan. Maak als je kunt een foto en prijs je gelukkig. Nou, ik weet het niet of dat zo benoemd moet worden. Oké, okay. Er zijn een paar dingen waar ik toch echt wel meteen op wil reageren. Ten eerste, de wereld van 150 jaar geleden was een andere wereld dan nu. Ja. Er zijn meer gevallen bekend. In de buurt van Roermond zijn ook 15 kinderen, 11 kinderen aangevallen in 2 jaar tijd door een hond. Door een wolf, waarschijnlijk een wolf met hondsdolheid. Maar dat zullen we nooit helemaal zeker weten. Maar de tijd was anders toen. Er was veel minder prooi voor het dier beschikbaar. Er was nauwelijks wild. Dus hij moest in de dorpen bij vuilnisbelten op zoek naar eten. En dan zal hij in nood zijn om te eten. En dan is een klein kind wat aan de rand van het veld speelt, omdat zijn ouders op het land leven, een makkelijke prooi. Ook die kinderen zijn er niet meer. En mensen werken niet meer op die manier op het land. Dus daar is veel veranderd. Maar misschien belangrijker is, als Joop zegt van hij is geen symbool voor wildernis, dan denk ik, nou ja, ten eerste, het is volgens mij, is wildernis geen ecologisch begrip, maar een symbolisch begrip. En dan is het nog maar helemaal de vraag of die niet wel degelijk een symbool is voor wildernis. Of in ieder geval voor wildheid. Voor die natuur die niet getemd is, die misschien ook niet getemd kan worden. En ik denk dat als je dat in gedachten houdt, dat een heleboel van de reacties op die wolf, ook in die 4 dagen dat hij hier is, onmiddellijk geduid kunnen worden. Dat een soort paniek van er is hier een beest, dat houdt zich niet aan de grenzen van een natuurgebied waar je zou weten waar je eraan toe bent. Hij gedraagt zich niet zoals de deskundigen zeggen dat hij zich zou gedragen. O jee, paniek, roepen om protocollen, roepen om regelgeving, roepen om het beest aan banden te leggen en er vooral voor te zorgen dat er niks gebeurt wat we niet onder controle hebben. Ik wil die angst niet bagatelliseren, nee. Want er zijn wel degelijk reële gevaren bij een wolf, zeker als hij zijn angst voor mensen kwijt is geraakt. Maar het automatisme waarmee we in Nederland onmiddellijk zeggen, als de natuur zich niet volledig voorspelbaar gedraagt, dan moeten wij hem aan banden leggen en dan zijn we ook gerechtvaardigd om dat te doen. Ik vind de komst van de wolf zo spannend, omdat hij ons als het ware de vanzelfsprekendheid van die houding weer eventjes voor ogen stelt. Die opmerking die je maakt, Martin, over die wildheid, die probeerde ik juist ook met mijn tweede gedachte ook aan te geven. Het gaat inderdaad hier om wildheid. Het gaat om wilde natuur, waar we niet erg mee vertrouwd zijn, hoe daarmee om te gaan. Dat is hartstikke spannend. Dat vraagt ook een bepaalde gedachtegang. We zullen daar een houding in moeten gaan aannemen. Of we het nou wel of niet willen, maar dat beest dat komt meer in Nederland. Dat zal zeker zijn. Dus daar ben ik het volledig mee eens. Maar de gedachte dat het onmiddellijk gekoppeld wordt aan dat idee van dit is wildernisnatuur als tegenhanger van de het behoud van oude cultuurlandschappen, hè? Zeg maar de oude discussie Vera Westhoff. Ja, daar is dit geen voorbeeld van. En als het ergens een voorbeeld van is, dan is het eerder nog een voorbeeld van de cultuurlandschappen dan van de wildernis. Want dat zijn niet de wolven van Lapland die we hier hebben, maar het zijn de wolven gewoon van het Europese laagland, waar dat dier
in die oude cultuurlandschappen optreedt. En die discussie wil ik daar in ieder geval niet dat het op die manier gebruikt gaat worden, want dat zou een verkeerde gedachte zijn. Maar is er een principieel verschil tussen wildernis en cultuurlandschap? Ik bedoel, er is in ons cultuurlandschap natuurlijk heel veel. Dat is volgens mij de waarde van zo'n begrip als wildheid. Want we hebben het steeds over wildernis alsof dat iets reëels is. Nou, ik ben in de milieufilosofie, zijn er boeken, bibliotheken over volgeschreven dat een heel problematisch begrip is. Al is het maar dat wij in het Westen dat eigenlijk pas vanaf de 18e eeuw zijn gaan gebruiken, dat begrip. En andere talen hebben daar niet eens een woord voor. Maar vooral ook dat die wildernis die is altijd elders. Het gekke is alleen dat als je naar plekken kijkt waar wij volgens onze Nederlandse gevoeligheden nog wildernis bestaat, zoals Zweden of op andere plekken in Scandinavië of de Franse Alpen, dat mensen daar exact hetzelfde zeggen. In Zweden zeggen de mensen ook, een echte wilde wolf die zou hier nooit komen, hier waar wij mensen zijn. Dus daarmee zie je dat begripje wildernis is een concept in ons hoofd waarmee we proberen netjes de natuur daar neer te zetten. En dan, zolang de natuur daar is, houden we allemaal van de natuur. Dus hoe zou je daar niet van houden, maar wel op afstand. De wereld die wij beleven, waar wij leven, die bestaat onder onze voorwaarden. Maar veel mensen, dat merk je aan de reacties. Er zijn veel mensen die reageren heel positief op deze gebeurtenis. Die vinden dat echt een blijde boodschap. Hè? De wolf terug in Nederland gaan. Ik denk dat je daar eigenlijk het omgekeerde ziet. Dat mensen diezelfde wildernis-cultuur-tegenstelling als het ware overnemen en op zijn kop zetten. Als je een beetje op internet kijkt naar de wolven-enthousiastelingen, de wolvenliefhebbers, dan zie je daar uitspraken als ik hou van de wolf. Als ik er een zie, wil ik hem knuffelen en dan ga ik hem voeren. En in die sites wordt vooral een heleboel gemopperd over de mens, het echte beest. En ik heb liever een wolf als vriend dan mensen, want die zijn hypocriet en kwaad. En wat je daar ziet is dus alles wat positief is in de wereld geprojecteerd wordt op die imaginaire wildernis. En alles wat negatief is op de mensheid wordt geprojecteerd. Dat is hetzelfde denkschema, maar dan op zijn kop. Zijn niet zo enthousiast over de terugkeer van de bever of van de otter of zoiets. Ik bedoel, dat vinden mensen wel leuk, maar de wolf heeft toch meer symbolische kracht, denk ik, of niet? Ja, dat wel, maar ik bedoel, onderschat dat niet hoor, de komst van de bever en de otter en de kraanvogel in het vochtloorveen of de zeearend. Dat heeft wel degelijk een hoop reactie opgeroepen bij mensen die daar wel een beetje van in opgewonden staat raken. Maar dat is ook prima. Die wolf heeft natuurlijk een groot symbolische waarde. En het speelde al een aantal jaren dat het eraan zit te komen. En nu heeft het vol op de kranten gehaald. Dus het is wel een ander dier dan een bever of een otter. Maar ook wel niet super, super anders. Ja. Ik ben heel erg bij veel wolvenvrienden zijn mensen die hebben zelf een wolfshond. Ja. En die hebben zoiets van, wauw, nou eindelijk de wilde familie van dat dier waar ik zo van hou. En die willen daar een soort vergelijkbare relatie mee opbouwen. Die vreemde paradox waar je bewijst van, we willen allemaal wildernis. Eigenlijk vinden we het toch wel heel spannend en dat moet ook kunnen en dat willen we ook graag. Totdat het heel dichtbij komt. Want dan gaat het precies de andere kant op. Dan is het, maar niet hier, niet bij mij. Ik denk, dat is wel een hele, je bent filosoof, ik denk dat je daar heel veel over kunt nadenken en daar allerlei gedachten aan kunt verbinden. We zijn, wat mij betreft, als mens wel heel eind losgeraakt van de natuur. En dat begint al, denk ik, met het vroege onderwijs, waarbij dat helemaal niet aan de orde komt. En ook de leerkrachten zelf hebben niet zoveel met natuur, of ze weten niet goed, als ze het al symptiever hebben, hoe ze daar de kinderen mee in aanraking kunnen brengen. Dus we zijn ook wel heel erg daarvan verwijderd om met natuur ook wel of meer wilde natuur om te kunnen gaan. En we zijn erg gericht in onze maatschappij op het zoveel mogelijk afbakenen van dingen die we eigenlijk liever niet zien gebeuren. Alles wat maar iets neigt naar onveiligheid, dat moet afgeschermd worden. We kijken naar een speelplaats voor kinderen. Ja, je ziet bijna de lach van wat er allemaal aan veiligheidszaken zijn. Je kunt niet gewoon ergens uitvallen en een bult op je kop krijgen. Want je stuitert dit nog een paar keer omdat het zacht materiaal is. En daar zijn we enorm op doorgeslagen volgens mij. En dat geldt ook in relatie tot natuur. Dus dat alleen al is voor mij een reden om te zeggen van hoera, de wolf is er, want we zullen hier iets mee moeten. En we hebben wel een beetje een krampachtige, vreemde houding ons ontwikkeld. Er zijn ook veel mensen blij met de wolf, omdat ze dat beschouwen als een soort bekroning
van het Nederlands natuurbeheer. Kijk, het gaat beter met de natuur. Ja. Hè? Maar als het dan de bekroning is, dan is het de bekroning van het Duitse natuurbeheer, zou ik zeggen. Want zodra die zich in Nederland de grens overliep, voelde zich niet meer op zijn gemak en dan is hij zo snel mogelijk weer terug. Dus als je een beetje cynische bril opzet, dan denk ik dat de Duitsers daar meer recht hebben op die titel. Tegelijkertijd, Joop Weestaal, dan heb je een heleboel autonome ontwikkelingen waar wij niet aan de knoppen hebben gezeten. Maar het platteland wat leegloopt, is zeker in Oost-Duitsland een van de belangrijkste redenen waarom dat zich daar wolvenroedels vestigen. Grote, leeggelopen gebieden, vaak oud-militair oefenterreinen, oud-mijnbouw, bruinkoolmijnen onder Berlijn, waar de meeste wolvenroedels in Duitsland leven. Dat zijn dus ook inderdaad geen wilde plekken, maar wel lege plekken. Plekken waar niet al te veel mensen komen. Die zijn leeggetrokken en daarom heeft die wolf vindt daar prooi, die vindt daar rust. Ja. Is er enig zicht op of in Nederland de wolf echt een toekomst heeft? Of zullen dat toch eenlingen blijven? Ik heb heel veel gesproken met biologen en bijna iedereen heeft een andere inschatting daarvan. Kijk, het standaard patroon is, een wolf leeft twee jaar in een roedel. In gezinsverband, zeg maar, en gaat daarna zwerven op zoek naar een eigen territorium en op zoek naar een eigen partner om dat te beginnen. Dus die wolven die maken rondtochten, die kunnen duizenden kilometers lang zijn. Ja. En omdat ze inmiddels in Duitsland zitten, in de Lüneburger Heide zitten inmiddels een paar roedels. Dus en elk jaar produceren die opnieuw een paar extra welpen. Dus het is onvermijdelijk dat ze hier naartoe komen en ook onvermijdelijk dat ze de grens over zullen lopen. Of ze hier daadwerkelijk kunnen zitten, is een moeilijke inschatting. Qua voedsel kan het makkelijk, daar is volgens mij iedereen het over eens. Er zijn reeën zat, er zijn nog nooit zoveel reeën in Nederland geweest als tegenwoordig. Hetzelfde geldt voor wilde zwijnen. Dus er is eten genoeg. De vraag is, vindt hij rust? En daarin ben ik niet optimistisch. Als ik kijk wat er gebeurde toen dat beest hier in Drenthe en Groningen was, dan de RTV Noord had een weblog waar ze alle meldingen van mensen die wolf hadden zien lopen op een kaartje zetten. Het kwam daar straks ook even een filmpje voorbij voor de grond. En dat beest is gewoon geen half uur lang alleen geweest. Ik bedoel, hij is voortdurend op kaart. Mensen zien hem, maken een fotootje met een smartphone, zetten dat op Twitter of op internet. En dat stemt je niet optimistisch voor de kansen om een rustig plekje te vinden waar je kan vestigen. Ja. Tegelijkertijd moeten we ook zeggen, het beest verdween op een gegeven moment gewoon van de radar in Groningen. En in één keer was iedereen hem kwijt. Dus hij twee dagen lang niet gezicht. En toen bleek hij in één keer in Duitsland weer op te duiken. Dus heeft de wetenschap daar een visie op? Kan dat in Nederland? De wetenschap, nou ik ben het erg met Martin eens. Ik denk dat voedsel is geen probleem. Het beest zal meer in het Europese laagland her en der opduiken, ook in Nederland. Maar het opbouwen van een roedel en een vaste groep die daar echt zijn leven- en overleefgebied heeft, dat zie ik niet zo snel in Nederland gebeuren. Het feit dat die slachtoffers, waar ik straks even op wees, dat speelt zich vooral in het Peelgebied, in de grens Brabant-Limburg af, vooral Noord-Limburg. En dat had alles mee te maken dat een van de laatste echte onherbergzame gebieden waren in ons land. En dan praat je toch over een oppervlakte van zo'n 1000 hectare. En een roedel heeft ongeveer een oppervlakte van 700-800 hectare nodig. Maar zelfs dat weten we niet, want de dingen die we van wolven weten we of uit die lege gebieden of uit semi-gedomesticeerde omstandigheden. Dus een heleboel dingen die we dag zitten weten van de wolf blijken ook niet te kloppen. We weten het inderdaad niet, maar studies uit Duitsland. Kijkende naar wat het Nederlands landschap te bieden heeft, is het niet erg waarschijnlijk, denk ik, en dat onderschrijf je ook, dat hier echt populaties wolven in een roedelvorm een aantal plekken zullen gaan innemen. Ik zie dat niet gebeuren. Maar dat het dier veel meer zal opduiken en ons land zal doorkruisen en dan met allerlei jachtige mensen in zijn kielzog probeert weer het land zo snel mogelijk uit te komen. Dat denk ik wel, ja. Ja. Is het, nog even terug te opkomen, is het het Nederlandse natuurbeheer, heeft dat daar iets mee te maken? Toch? Want er zijn meer diersoorten die zeker sinds de jaren 60 helemaal weg waren. En die nu weer beginnen op te bloeien. Is het de wolf daarmee vergelijkbaar? Er komen bepaalde soorten komen terug. En dat zijn de soorten die redelijk robuuste levenshouding hebben, zal ik maar zeggen. Die flexibel zijn bijvoorbeeld. Redelijk flexibel, opportunistisch zijn. Als je in Nijmegen-Oost woont, dan kun je elke avond marters over straat zien lopen. Nou, dat was volgens mij 40 jaar geleden ondenkbaar. Ja. Ik denk als je 10 jaar geleden nog had gezegd dat de wolf
dit jaar in Nederland zou zijn, zou je voor gek zijn verklaard. Dus dat proces zie je overal. Er is laatst een mooie studie in Science verschenen waarin het ook blijkt dat het gebeurt in heel Europa op dit moment. Dat wonen hier meer, er leven hier meer grote carnivoren dan in Amerika, wat vele malen groter en vele malen leger is. Dus iets doen wij goed. Maar ik denk dat je moet kijken naar over welke natuur praat je. Wat betreft de grote carnivoren, heel duidelijk, daar gaat het goed mee in Europa. Jacht, het teruggeven van, of teruggeven het ontvolken van gebieden, het ineenstorten van oude landbouwculturen, wat op zich allemaal heel veel ellende met zich meebrengt, sociaal, economisch en qua natuur, maar het geeft in ieder geval ruimte aan een aantal van die grote dieren. Dat is duidelijk. Als je kijkt naar de natuur in Nederland, dan is het nog steeds zo dat onze biodiversiteit achteruit gaat. Dat moeten we niet ontkennen, kunnen we ook niet ontkennen. Wat we wel zien, is dat er een aantal toch ook grote successen gehaald worden en gehaald zijn. Ik denk dat Nederland een jaar of 20, 30 geleden er toch slechter uitzag dan het hoogtepunt van de landbouwintensivering en de ruilverkavelingen. Dat was echt een land waar je niet graag wilde wonen. Iemand als Victor Westhoff, die was totaal cynisch en negatief geworden door juist die ervaring. Mm. En we leven wat dat betreft toch in een wat prettige omgeving met meer natuur en ook grotere natuurgebieden. Op allerlei plekken zie je, staat Limburg met de kalkstanden weer, terreinen erbij komen. En dat zijn heel veel voorbeelden van herstel van natuur. Natuur 2000 met zijn gebieden heeft zijn effect. Er is een hele hoop goeds aan het gebeuren. Maar de echte kritische soorten, daar gaat er nog steeds helemaal niet goed mee. Die krijgen we niet makkelijk terug. Zo'n geelgors of een griel of wat weet wat. Wat je daar ziet, dus ja. Dat zijn dus precies de soorten waar wij als maatschappij ons gedrag zouden moeten aanpassen. En onze economie zou moeten aanpassen. En een soort afwegingen moeten aanpassen. Eigenlijk dat is dat precies ook wat ik hoop van die. Dat die wolf ons nou eens een keer onontkoombaar mee confronteert met de vraag van wat zijn wij nou eigenlijk bereid zelf te laten om samen te leven met die soorten. Nogmaals, iedereen wil dat die grutte komt, maar op de een of andere manier slagen we er maar niet in om de spelregels van het economische verkeer zo te veranderen dat die ook een reële kans heeft. We zijn een stuk beter en een stuk verder. Kijk ook naar luchtverontreiniging en waterverontreiniging is echt. De kwaliteit van lucht en water is beter dan 20 jaar geleden. Dat is ook de winst van milieubeschermende maatregelen. Zwavel is uit de lucht en oppervlaktewater is echt niet meer zo ellendig als pakweg 20 jaar geleden. Het zijn goede dingen. Natuur is robuuster geworden. We hebben daar grotere gebieden. Dus er is wel heel veel goeds aan de hand. Dus dat is geen troeftoeter meer dan wat we 20 jaar geleden wel collectief deden. Maar we zijn er nog helemaal nog lang niet. En eigenlijk komen we er ook niet met de manier zoals nu op dit moment de natuurbescherming beweegt. Dus daar hebben we nu de tijd niet voor om er heel diep op in te gaan. Maar het is wel degelijk zo dat we een klein beetje met pap en nat houden. En natuurlijk heel veel subsidies zijn teruggegaan en er moet anders mee omgegaan worden. En Nationale Parken hebben weer een wat kleine injectie gekregen. Er gebeuren wat dingen. Maar als we serieus het item natuur en landschap bij de kop zouden pakken. En onze belofte die we in feite aan Brussel gedaan hebben met het behoud van en het stoppen van biodiversiteit en het behoud van de waarde die we hebben, dan zal er op een hele andere manier geïnvesteerd moeten worden. Als je kijkt naar Natura 2000, een rotwoord, maar het gaat wel om waarde waar het echt om gaat, dan is dat 80-85% van de natuur is in een ongunstige staat. En willen we die in een gunstige staat krijgen, dan zal er heel erg veel meer geïnvesteerd moeten worden. Zouden wij dat doen, en daar zou ik enorm voor pleiten, ik zou echt voor een deltaplan natuur willen pleiten, daar zouden we aan moeten werken. Als we dat voor elkaar krijgen, als we zeggen van oké, nou gaan we een keer echt die zaak aanpakken en we gaan proberen die natuurwaarden, die we allemaal weten waar we het over hebben, om die in een betere staat, gunstige staat te krijgen. Stel dat we dat punt bereiken, het is denkbaar, het kost een hoop geld, een paar honderd miljoen. Als we dat bereiken, dan is opeens de situatie waarin de economie in ons land verkeert, komt in een totaal andere relatie tot de natuur te staan. Want wat er nu gebeurt, hoeft maar iets te zijn. En ja, het kan niet, want die natuur is een ongunstig staat. En alles wat daar nog verder aan afbreuk doet, geen sprake van. Dus dat kan niet. Dus al die projecten zitten in een stress. Externe werking van de natuur is behoorlijk heftig. En je kunt dus helemaal niks. Als je toevallig net in zo'n omgeving van zo'n Natuur 2000 gebied iets wil. Als die natuur in een gunstige staat zou teruggebracht zijn, wat we beloofd hebben aan iedereen in Europa en met z'n allen hebben afgesproken, alleen we hebben er geen datum aan verbonden, dus zeg maar Sint-Jutemus, maar als we dat zouden waarmaken, dan komt er een heel ander speelveld
waarbij je allerlei ontwikkelingen wel degelijk kunnen. Want het maakt dan niet zo heel veel uit of er nog eens een keer een hectare blauwgrasland verdwijnt. Want we hebben toch daar meer dan datgene wat we beloofd hebben om te houden. Dus, maar dat vraagt een soort echt grote inspanning. We moeten daar volgens mij met de politiek en met de mensen daar samen over nadenken. Moeten we over nadenken. En als we dat zouden kunnen beslissen, dan zie ik een hele mooie toekomst van Nederland. Maar ik denk dat juist hier een beslissende stap gezet moet worden. Want iedereen is voor natuur. Dat stoort mij wel eens. Als je naar de Nederlandse politiek kijkt, er is geen partij, misschien de PVV af en toe, die tegen natuur is. Maar het is we hebben onszelf aangeleerd om er iets heel vrijblijvends van te maken, zeggen dat je voor de natuur bent. Dat als ik even mag concluderen. Ja. De wolf is misschien een verheugend feit, maar het is geen indicatie dat het hartstikke de goede kant uit gaat met de natuur in Nederland. Nee. Okay. Nee, dat zou ik ook niet zeggen. Ik ga even naar het publiek. Wie van u heeft een vraag? Achter in de zaal. U krijgt, als u heel even wacht, krijgt u een microfoon. Ik heb aan Joop Schaminé eigenlijk twee vragen. De eerste vraag van, ik heb je roerende woorden al of niet over de wolf horen zeggen. Maar ik heb je niet horen zeggen of er ook iets zou, of het een toegevoegde waarde heeft voor de biodiversiteit. Van, ben je er nou wat dat betreft blij mee of niet? En de tweede vraag, iets ander kaliber. Je vertelt dat een heleboel economische ontwikkelingen niet kunnen plaatsvinden vanwege Natura 2000 gebieden. Ja, van, noem mij één project wat niet doorgegaan is. Van, nee. Het zou fijn zijn dat het inderdaad een externe werking had. Het wordt vertraagd, maar er is nog geen project afgezegd. Omdat er een Natura 2000 gebied is. Niet van de grote projecten, wel van kleine. En dat is precies wat je misschien helemaal niet zou willen. Maar iemand die een camping wil uitbreiden voor het weet wat. Die krijgt wel een nee te horen. Nou, en in ieder geval maar, de landbouw zie ik om nee, zelf. Nee, ben ik helemaal met je eens. Nog keurig groeien. Het is vooral vertragend. En het geeft een hoop gezeik. En een hoop mensen die daar een hoop ellende door meemaken. De natuur is daar niet de winnaar van uiteindelijk. Ben ik het helemaal met je eens. Wat betreft die rol van de wolf. Als die wolf inderdaad aan ons land een rol zou kunnen innemen van die toppredator die hij is. Als dat zo zou zijn, maar ik zie het niet gebeuren, maar stel dat dat zo zou zijn, dan hebben we een enorme stap gezet. Ik bedoel, inderdaad, zijn rol in het ecologische systeem is inderdaad een van toppredator. En als we iets kwijt zijn geraakt in ons land, zijn het natuurlijk de toppredatoren. Die discussie die we in de Oostvaardersplassen ieder jaar weer krijgen. Dit jaar was het natuurlijk mee, maar meestal met een zwinters gaat toch een hoop gedoe rondspelen van moeten we die beesten laten kaperen of afschieten. Nou, als daar toppredatoren waren en helemaal als die beesten ook niet tegen die nekken zouden aanlopen, maar ze zouden kunnen bewegen, dan zou die discussie niet spelen. Die zieke dieren zouden weggevangen worden. Dus die functie heeft een wolf. Maar ik zie hem die functie niet zomaar in Nederland krijgen, omdat ik denk dat we daar heel ver van verwijderd zijn om het dier die rol te geven. Wat betreft Natura 2000, het is de wereld op zijn kop. Het feit dat die natuur er zo slecht uitziet, is natuurlijk het resultaat van een heel veel tientallen jaren slecht handelen en omgaan met die natuur. En nu zit die natuur ver in de min. En ja, we hebben gezegd, van dat willen we niet. Dus als we dan iets nog verder de zaak in de min zou drijven, dan is natuurlijk Leiden niet Leiden last, maar dan zijn de projectontwikkelaars in last, want dat kan niet zomaar. En dan krijg je gedoe en dan moeten ze mitigerende maatregelen of ze moeten het weet wat. Het einde van het verhaal, van het liedje, is eigenlijk altijd, het project gaat wel door met wat aanpassingen. Wat ik zo typisch vind in Nederland is dat heel veel van dit soort discussies altijd niet of heel besmuikt worden gevoerd. Dus inderdaad dat projecten niet doorgaan door Natura 2000, ik ken ook geen duidelijke gevallen. En tegelijkertijd lees je in de Telegraaf of elders voortdurend de suggestie alsof dat wel zo is. Als wij 80% van de wilde zwijnen elk jaar doodschieten op de Veluwe, dan wordt daar af en toe even terloops van gezegd van ja, want met z'n allen zijn we niet bereid die consequenties te dragen. Terwijl ik eerlijk gezegd nog nooit iets heb gezien waar we met z'n allen deze vraag serieus hebben gesteld en bediscussieerd. Dat zijn allemaal dingen die worden voortdurend verondersteld dat daar een consensus over bestaat. Zonder dat die vraag de aandacht krijgt die ze verdient. Ik denk dat er nu wel een tijd op dit moment gaande is waarbij toch ook die hele relatie economie-ecologie, subsidiestelsel, inverdienmodellen, verzin nog een lelijker woord, systeemdiensten. Daar is wel veel waar nu toch wel mensen voor in beweging komen. Als je kijkt naar, maar ik ben het met je eens hoor, want
Er komt steeds meer gevoeligheid voor wat we allemaal zouden kunnen hebben aan de natuur. Dat is de ecosysteemdiensten taal die je steeds vaker hoort. Dat mensen zeggen, natuur kost niet alleen maar geld, maar levert ook geld op. Daar hebben we ons mee geconfronteerd. Dus dat de natuur af en toe ook gewoon niks oplevert behalve een gevoel van fascinatie misschien. En soms een gevoel ook, dat wij, hey, verrek, als mensheid zijn we niet de enige. En soms ook overlast. Ik bedoel, dat hoort er dan bij. Ja. Net zoals dat als je buren hebt, je af en toe overlast. We zitten wel in een lastig chapitre. Want kijk naar bijvoorbeeld die zaken rondom Natuur 2000. En dan wordt compensatie is verplicht. Hè. Mensen moeten natuur compenseren. De grote aanleg van wegen, noem maar op. Verplichte natuurcompensatie. Nou, daar gaat een hoop geld in een pot bij het Groenfonds. Als je van enige afstand kijkt naar wat er met die natuurcompensatie op dit moment eigenlijk in Nederland gebeurt, is dat heel bedroevend. Wat je ziet is dat er de meeste van die compensatieprojecten die mislukken. En heel vaak kan het geld helemaal niet uitgegeven worden, want er is niets aanwezig om zeg maar, geld voor op in te zetten. Heel veel natuur krijg je een beetje wat groen en met een bankje bij en een plasje heb je zo'n schaamnatuur. Dus er is een totale verkeerde houding. Over, daar komt dan geld, is beschikbaar, dat zijn miljoenen, die zijn er. En toch zijn we niet in staat om met z'n allen in een politiek spel dat goed af te spreken hoe dat dan gebruikt moet worden, zodat die natuur en dan de waarde waar we ook echt over spreken, daar baat bij heeft. Nou, dit zijn denk ik onderwerpen waar heel veel mensen nooit van gehoord hebben, heel weinig mensen het fijne van weten, maar het is wel heel degelijk speelt dat. En zo zijn er best wel veel onderwerpen te benoemen waar eigenlijk een hele hoop discussie nodig is en waar we hopen beter en diepgaander denkwerk en hardere conclusies getrokken moeten kunnen worden. En ik denk dat we echt wat dat betreft echt toe zijn aan een tussen aanhalingstekens een deltaplan natuur. Ik denk dat we, als we dat voor elkaar krijgen, als we dat lef hebben als maatschappij en zeggen van nou, en nou gaan we er ook voor en nou staan we ook voor iets waar we echt ons voor inzetten, dan gaat er iets gebeuren. Maar het is vaak toch een beetje geduw en getrek ergens in een van de marges. Heeft dat ook mee te maken dat bijvoorbeeld de Oostvaardersplas en nu de wolf wat sexier onderwerpen zijn dan de nattigheid van het grasland of... Die Oostvaardersplas, het gebruik van stikstof of whatever. Wat je in dat soort discussies ziet, want ook daarin zit dan een parallel met de Oostvaardersplas en de wolf. Dan wil ik het niet hebben over dat de wolf mogelijk een oplossing zou kunnen zijn. Dat wordt vaak gesuggereerd. Volgens mij heeft dat ook nog wel wat voet in de aarde. Ja. Maar wat je daar ziet is dat al deze ethische problematiek voortdurend vanuit het individuele dierenwelzijn wordt benaderd. En er zijn goede redenen voor. En het is goed dat we tegenwoordig gevoeliger zijn voor dierenleed. Vragen zijn of die lens nou zo geschikt is om te beoordelen wat er in de natuur gebeurt. Ja. Wat ik wel eens hoor is dat de sterftecijfers in de Oostvaardersplassen niet gek veel anders zijn dan de sterftecijfers in elk gemiddeld bos. In een strenge winter, waar ook reeën en mas doodgaan van de kou en van honger gebruik. Maar dat ziet niemand. Nee. Uit die Oostvaardersplas. Dus de vraag is een beetje, moeten we daar dan ook de natuur in trekken om leed te voorkomen? Ik ga nog even naar de zaal, hoor, want anders dan zitten we daar achter mij. Zijn er nog vragen? Niemand. Maar ik zou. Wacht op de microfoon, dan kan iedereen u horen. Nee, ik ben het verhaal van Chaminé, de heer Chaminé. Ja, dat toch in het buitenland wel, dat heb je natuurlijk ook net gezegd, als er een toppredator is, dan kun je toch gunstige invloeden verwachten op juist die terreinen van de ecologie, waar je zelf heel erg voor staat en mee bezig bent. Helemaal mee eens. En dat zou dus winst kunnen betekenen. Ja, maar we zijn daar wat betreft Nederland toch ver vandaan. Onze infrastructuur biedt nauwelijks deze mogelijkheid. Ik zie het nog niet gebeuren dat wij met een vitale wolvenpopulatie en een aantal hoedels in ons land te maken hebben die daar in bepaalde gebieden daarmee echt controlerend kan werken op het bestand van, in dit geval trouwens ook koeien die daar gewoon naartoe gebracht zijn. Maar dat zie ik nog niet zo. Het is niet zo dat ik niet eens ben met de gedachte, daar ben ik het helemaal mee eens. Nu hadden we het maar we hebben het niet. En ik denk niet dat we het snel kunnen krijgen. Als we naar die Oostvaardersplas, daar hebben we er toch heel veel over gezegd. Maar het is natuurlijk toch zo dat daar een hele hoop vreemde gedachten en emoties omhoog zijn gekomen. Die film is natuurlijk magnifiek. Het is een fantastisch film. Laat ongelooflijk veel moois zien over hoe zo'n populatie van een aantal van die dieren, in dit geval vooral die paarden, wat daar allemaal in speelt. Magistraal.
prachtig. Maar als ik dan hoor van ja, dit is dan ons laatste stukje oernatuur, terwijl ik weet van 70 jaar geleden was dat nog zeebodem. En ik hoor het verhaal van het is ecologisch in een soort Walhalla, want daar functioneert het allemaal. Nou, als botanicus is het voor mij een kaal gevreten biljartlaken met een paar dode vlieren. En dan druk ik me nog positief uit, want het is echt helemaal niente. Het is botanisch helemaal niks, die Oostvaardersplassen. Maar ik ben wel voor het experiment. Ik ben voor het laten zien van die geweldige rollen die daar in zo'n populatie van die grote dieren optreedt. Maar ze creperen 's winters wel, omdat de zwakken niet worden weggevangen of omdat ze niet kunnen bewegen wat ze zouden moeten naar een gebied waar wel wat tevreden is. Dus. Maar ik dacht, Ella, dan moet je omhoog komen. Kunt u even de microfoon aannemen, dan horen we u beter. De vraag van een aantal dingen, 70 jaar oud en we hebben het over nu oernatuur. Wat voor rol heeft de universiteit nou om een aantal van dit soort onwaarheden, broodje-aap-verhalen, ook daadwerkelijk weer de maatschappij in te slingeren? Want dat is eigenlijk wat ik mis in de interactie tussen de universiteit en de maatschappij. Dat feiten en cijfers eigenlijk een ondergeschikte rol gaan spelen. Ik ben het helemaal met je eens, Ellen, dat de wetenschap wat dat betreft, als we zo de universiteit willen benoemen, veel meer die maatschappelijke discussie moeten voeden. Op mijn manier, maar ik praat voor mezelf, ik probeer die discussie te zoeken, te vinden. Ik ben een aantal jaar columnist geweest, waarin ik dit soort zaken altijd scherp neerzet. Dat vind ik leuk. Ik vind ook dat het een heel belangrijke taak is van de wetenschap om in de maatschappij te staan. Maar, en ik hoef niet een stukje van de zijkant kijkend, denk ik dat die wetenschap wel nog wel een hele andere relatie zou kunnen en moeten hebben met de maatschappij. Daar ben ik het helemaal met je eens. Maar ik bedoel, ja, het is een lange weg te gaan dan. Daar is nog een vraag. Ja. Hallo, ik ben Ellen van Norren van de Zoogdiervereniging hier aan de overkant van de weg. Wie vinden jullie dat er aan de lat staat voor zo'n deltaplan natuur? Of wie zou er nu aan de gang moeten voor de wolf? Ik heb er een heel duidelijk beeld van bij, maar... Ik niet, als het over de deltaplan natuur gaat. Ik denk wel dat het... Ik ben wel enigszins betrokken geweest bij de totstandkoming van het wolvenplan. En daarin heb ik eerlijk gezegd moeite met de reflex die we hebben, dat zodra er iets gebeurt, er onmiddellijk een protocol moet komen en er onmiddellijk een verantwoordelijke moet worden aangewezen die we de schuld kunnen geven als er iets gebeurt wat ons niet bevalt. Terwijl ik denk dat er ook andere dingen mogelijk nodig zijn die juist niet via regelgeving, wetgeving en beleid kunnen worden geregeld, maar die deel zouden moeten uitmaken van een publiek debat en publieke houding. En er wordt, nou ja, milieufilosofie is in Nijmegen nog aanwezig, maar in veel plaatsen in Nederland weer van de academische agenda verdwenen. Ik denk dat het voor een deel die vragen die daar spelen ook mee moeten tellen. Want waarom vinden we natuur eigenlijk zo belangrijk? Want daar zit mijn zorg een beetje, dat natuurbeschermers, en zoals Joop ook, zeggen we weten met z'n allen dat we natuur willen beschermen en we hebben het met z'n allen beloofd aan Brussel. Ik denk dat je aan de kramp die de wolf veroorzaakt precies ziet, dat we dat met z'n allen misschien wel zeggen, maar dat we helemaal nog niet weten wat dat nou eigenlijk betekent. En daar geeft de wetenschap je ook geen antwoord op. Dat zijn culturele vragen, sociale vragen, morele vragen. En die zie ik eerlijk gezegd bijzonder weinig bediscussieerd worden in de openbare ruimte. Nou, ik wil wel iets zeggen, dit is natuurlijk een te groot onderwerp om nu even in 3 minuten te kunnen uitwerken. Maar ik denk wel dat de overheden wat dat betreft aan zet zijn. Ik ben zeer voor andere relaties tussen natuurbeschermingsorganisaties en de manier hoe geld daarin ingebracht wordt. Ik denk dat daar iets moet veranderen. Het feit dat bleken de boel... De man heeft erg veel slechte dingen gedaan, maar heeft de boer in ieder geval wakker geschud. En men is zoekende om toch op een andere manier dan via subsidies de zaak te kunnen invullen. Daar ben ik erg
groot voorstander van. Maar daar is een langer verhaal dan even dit nu zo te noemen. Ik denk dat er in de omgang met economische dragers, allerlei vormen van bedrijfsleven, dat kan lokaal, maar dat kan ook bij de multinationals. Daar is denk ik een andere relatie te vinden die voor de natuur een grote betekenis kan hebben. Maar in eerste instantie zal toch de overheid zelf aan zet zijn. En dat kan zowel de nationale als de provinciale als de gemeentelijke overheden zijn. Maar om te beginnen bij die nationale. We hebben toch ervoor gezorgd dat dat collectieve goed wat wij natuur noemen, dat dat in een zware mens staat. Dat is het gevolg van al het ontwikkelen wat we gedaan hebben. Dus iedereen heeft daar voordeel van. We kunnen snel naar Amsterdam rijden over een 7 of 14 baan snelweg. Ik ga er ook graag... Niet iedereen. Nee, maar ik weet wel dat iedereen blij is als je niet weer heel de tijd daar in de file staat voor Schiphol als je de vliegtuig moet halen. Maar er is natuurlijk, we hebben allemaal onze welvaart en die hebben we voor een groot deel te danken aan het bedrijf en aan landbouw. Maar we hebben ook een grote tol betaald met z'n allen. En die tol is dat wij met een natuurkwaliteit zitten die beneden de maat is van datgene wat we eigenlijk ook met z'n allen hebben afgesproken dat we dat op zijn minst willen hebben. Dat is dan dat befaamde en beruchte Natura 2000. Nou, de overheid is wat mij betreft een zet. Die zou daar, en dan gaat het me niet om organisaties geld geven om hun terreinen beter te beheren, maar dan gaat het echt om een totaal andere soort investering om te zorgen dat die biologische kwaliteit, dat biologisch kapitaal in ons land, datgene kan zijn wat het zou moeten zijn. Maar er zijn andere dingen nodig. Het heeft allerlei gelaagdheden. Een van de zaken waar ik me altijd zorgen over maak, dat is dat heel veel geld via organisaties loopt. Het Limburgs Landschap krijgt ieder jaar 8 of 12 miljoen van de provincie om hun gebieden te beheren. Maar ze beheren hun gebieden dan niet mee. Nee, ze zorgen dat in ieder geval niemand ontslagen hoeft te worden. En als er een nieuwe four-wheel drive moet komen, dan wordt dat ook gedaan. En ja, die Bemelberg, dan moet maar een jaartje niet gemaaid worden. Ik denk dat daar een omslag nodig is, waarbij die financiering veel gerichter moet naar de gebieden. Dus ik ben een groot voorstander van gebiedsfinanciering in plaats van een organisatiefinanciering. Dus ik denk dat we daar naartoe moeten, dat we naar gebiedsfondsen moeten. En die moeten voor wat mij betreft georganiseerd worden rondom, noem het maar, nationale parken nieuwe stijl. Dat zijn de grote, robuuste gebieden. We hebben nu 20 nationale parken. In onze gedachten zit een commissie van Vollenhoven die daar op dit moment over na aan denken is. Het zijn maar 3 mensen, dus het is gelukkig een hele kleine commissie. Dat is van Vollenhoven en André van der Zand en ikzelf en met een secretaris. En dat geeft heel veel vrijheden om lekker fanatiek met elkaar van gedachten te wisselen. En daar komt in ieder geval een voorzet uit dat wij naar dit soort nationale parken nieuwe stijl willen, noemen het nationale landschapsparken, waarbij die kernen, we noemen het de Rijksnatuurmonumenten, die in een omgeving zitten, waar vanuit die omgeving ook geld kan worden ingebracht om die terreinen zeg maar, goed te beheren. Dat heeft zo'n gebiedsfonds, kan daar die rol spelen, zoals de Waddenfonds ook een rol speelde in het noorden voor allerlei zaken rondom de Waddenzee. Zou bij ieder van die 24 gebieden zou dat kunnen. En dat geld kan ook daar ook dan naartoe komen. Er zitten heel veel dingen scheef en die moeten tegen licht gehouden worden. Kijk naar bijvoorbeeld recreatie. Mensen gaan naar de Veluwe, ik geloof 1 miljoen bezoekers per jaar. En de meeste van die mensen willen daarvoor natuur naartoe. Die vinden dat prachtig. Die hebben die weidse landschappen, standverstuivingen en die natte en vooral die droge heiden met schaapskudden. Daarom, we gaan niet voor die dennenbossen naar de Veluwe. We gaan voor die open landschappen. Maar die open landschappen zijn alleen open omdat daar dus heel veel in geïnvesteerd wordt. En dat moet beheerd worden. Dus er moet inderdaad een kudde zijn. Er moet geplacht worden af en toe. Er moet, dat stuifzand moet open blijven. Kost geld. Dat is gewoon regulier onderhoud. Toeristenbelasting betalen we allemaal, geloof ik, €1,50 per nacht voor iedere overnachting. Dan gaat 0,00 cent van die €1,50 gaat naar natuur. Dat is een scheve verhouding. Dat weet men in Den Haag ook. Maar ja, en dat weet men ook bij de gemeente. Maar ja, haha, niemand natuurlijk die aan dat potje begint te knagen. Maar dat zijn wel zaken die moeten besproken worden. En als daar een reëlere verhouding komt, dus even nou van die toeristenbelasting op zijn minst toch een kwartje wat naar natuur zou kunnen gaan, zodat die terreinen inderdaad kunnen blijven op de manier zoals de mensen ervan kunnen genieten. Ja, in dit soort in dit speelveld, en we hebben nu niet de tijd om dat diepgaand te bespreken, maar er zijn allerlei mogelijkheden
ook in de zin van adoptie. Er zijn prachtige voorbeelden van ook grote organisaties die gewoon heel veel geld over hebben om bepaalde treinen te adopteren, omdat ze heel graag hun naam eraan verbinden. Dat doen ze niet omdat ze leuk of aardig willen zijn. Nee, dat zien ze als een bedrijfsinvestering. Dat is gewoon een kwestie van onderhandelen en zakelijke afspraken maken. Het Zeeuws Landschap haalt ieder jaar zo op 100.000 euro binnen door met een paar bedrijven dit soort afspraken te maken. Dat is gewoon contracten. Dat is gewoon keiharde business. En dat weten ze allebei. Dat weet zowel het Zeeuws Landschap als de bedrijven die daarvoor betalen. Maar ik begrijp dat jij echt een reorganisatie van het natuurbeheer bepleit, hè? Ja, heel zeker. Martin, is dat voor jezelf of jou ook? Mijn zeker heb je. Waar ik me over verbaas en ook wel zorgen over maak in Nederland, dat is dat natuur dus altijd weer dat is wat zich afspeelt in die terreinen. Terwijl de lucht die we hier ademen is vannacht uitgeademd door bomen. Ja. Ja. De beesten die in die natuurgebieden leven, en de wolven staan bij uitstek het voorbeeld van, lopen die gebieden ook uit. Komen ook op andere plekken. Dus ik zou juist willen dat we op een veel integralere manier over natuur leren nadenken. Ik weet, Peter Kokkerkoor, een collega milieufilosoof, heeft daar 20 jaar geleden de term niet ecologische hoofdstructuur, maar ecologische infrastructuur. De natuur is net zo'n onderdeel van onze nationale infrastructuur als wegen en spoorlijnen. Helemaal mee eens. Die gedachte van de commissie van Volhoff is dat wij in een soort driedeling, zoals bij de monumenten van rijks- en provinciale en gemeentelijke natuurmonumenten kunnen komen. Die rijksnatuurmonumenten, dat zijn natuurgebieden en nationale parken, die zitten in landschappen. En die landschappen, dat zijn zeg maar de dragers van die gebieden en ook de gebieden waar het geld in verdiend kan worden om voor die natuur een input te kunnen zijn. Dan woon je dus in een nationaal park. De hele Veluwe is wat dat betreft een van die beoogde landschapsparken. Het hele Heuvelland van Zuid-Limburg is zo'n landschapspark. Voor mijn part noem ik het nationaal park. Maar dat is waar de mensen zelf dus wonen en waar ze inderdaad de hele dag in en uit met die wereld om zich heen geconfronteerd worden en trots zijn dat ze daar wonen. Ja, ja. Dat is de gedachte en dat is de omslag die willen we maken. Maar het is allemaal hartstikke nieuw. Het is helemaal nu aan het gebeuren. Ze kunnen ook niet te ver vooruit lopen. Ik kan ook natuurlijk niet van vol over de gras voor zijn voeten wegmaaien. Maar dit is wel gaande. En ik denk dat daar wel een hele hoop naar buiten gaat komen binnenkort. Okay. Dames en heren, we zijn aan het einde van de tijd. We moeten afronden. U bedankt voor uw komst, maar vooral dank aan Leon Wekker voor zijn column. Martin Drenthe voor de bijdrage en Joop Chaminé. En jullie bedankt voor uw komst.